Ik was woke. Zo woke. Ik was wakkerder dan ooit. Vandaag hebben we het over... Is de samenleving te woke? Hallo. Hallo. De samenleving is te woke. Iedereen ziet woke als een soort van bedreiging op hun bestaansrecht, I guess. Maar ik zie niet zo goed in waarom. Woke is begonnen als iets goeds. Alleen het heeft een beetje een nare nasmaak op dit moment. Mensen uit de LHBT community worden dagelijks in elkaar geslagen. En in bepaalde landen nog zelfs vermoord om hun seksualiteit. Daardoor is het nodig om nog steeds te zwaaien met de vlag. Ik denk dat woke niet woke genoeg is, eerlijk gezegd. Ik moet bij woke denken aan een soort... Ja, het is volgens mij een soort term die uit de zwarte emancipatiebeweging komt. Dat mensen gewoon heel ver gaan om alles aan te passen aan iedereen die op een manier misschien zich buitengesloten kan voelen. En ik denk dat gewoon dat niet iets is wat we met z'n allen kunnen volhouden. En het is nou niet dat je daar zoveel last van hebt of zo. Je kan daar toch gewoon, als je denkt, ik ben tegen homo's. Ik wil niet dat homo's gaan trouwen. Dan trouw je toch gewoon niet met iemand van hetzelfde geslacht. Laat ons lekker doen wat we zelf willen. We kunnen niet rekening houden met iedereen. En dat betekent niet dat we niet moeten willen als we dat kunnen. Maar ik vind niet dat het per se de standaard moet zijn. En er zijn heel veel dingen die wel logisch zijn, als in discrimineer niet. Punt. Ja. Weet je, wat het tegenwoordig vaak is dat iedereen vindt alles allemaal een probleem. En oh nee, we moeten klimaat. En dat is wel, trouwens wel echt een goed ding. Klimaat is belangrijk. Ik denk dat woke tegenwoordig veel meer gebruikt wordt als een soort woord wat een soort dogmatisme signaleert. Of een soort idee van dat er echt bepaalde dingen zijn die goed zijn en andere dingen die niet goed zijn. En dat dat vaak op een vrij arbitraire manier naar voren komt. Maar er zijn ook heel veel dingen van, ik denk van, ja jongens, is dat nou echt een ding of maken jullie nou een ding van? En dan allemaal onder de noemer van, oh, we zijn woke en open je ogen en dit is allemaal belangrijk. Toen ik denk van, ja, ik kan ook gewoon alles wat ik belangrijk vind roepen dat het zo is en dat als je het niet vindt dat je niet woke genoeg bent en dat je er niet over kan meepraten. En dat vind ik aanstellerij eigenlijk. Ik ben wel woke, ja. Zo word ik ook vaak online genoemd. Woke propaganda, ja. Weet je, prima dat je hetero bent, maar duw het niet zo in mijn gezicht. Nou, ik ben niet anders. Ik ben vooral niet anders geworden dan ik 10 jaar geleden was. Ik ben gewoon opgegroeid zoals ik zelf wil. En of dat nou woke is, weet ik niet. Misschien slaap ik al mijn hele leven. Of misschien ben ik al mijn hele leven wakker. Dat is een beetje het ding. Maar ik sta er altijd wel voor. Ik ben altijd een rechtvaardigheidsstrijder, want ik hou van rechtvaardigheid. Ik weet niet of dat woke is per se. Ben ik woke? Ik vind het geen leuke term meer. Maar ik denk dat ik er wel een soort van onder zou vallen. Ik accepteer mensen wel heel erg. En ik probeer toch wel rekening te houden met iedereen. En ik discrimineer geen mensen naar mijn weten. Ik blijf wel gewoon een GroenLinks trut, dus misschien wel. Nee, ik vind woke zeg maar niet iets positiefs per se. Ik denk dat heel veel mensen zeggen van, oh, ben je woke? Ja, ik ook. Ja, we zijn zo woke met z'n allen. Heerlijk lekker woke doen en zo. En ik ben dat niet. Ik ben dus niet woke. Maar in mijn ogen is dat iets positiefs en niet iets negatiefs. Nou, het punt is, woke mensen die zijn er overal. Maar je hoort ze het luidst op social media. Want dat is hun podium. Op straat dan is het toch wat stiller daarin dan op... Ik weet niet. De mensen die, laat maar zeggen, strijden voor de dingen waar ze zelf niks mee te maken hebben. Zoals, laat maar zeggen, van die witte dametjes die dan gewoon hetero zijn. Maar die wel overal voor... Wow, we moeten woke zijn. Dus vooral op social media. Misschien is woke zijn wel een acteerrol. Ik heb wel vaak het idee dat mensen niet heel snel naar mij toekomen om te zeggen van... Oh, hé, maar doe je dit niet? Oh my god, je bent echt niet woke. Misschien komt het ook door het algoritme. Ja, mensen, het algoritme. Zoek maar eens op. Kennelijk denken ze als ze me zien... Oh, die ziet er wel woke uit. Die laten we met rust. En dat is eigenlijk mijn dekmantel, zeg maar. Ze denken dan van... Oh, die gast is zo woke. Daar hoeven we niet op in te praten. We knikken gewoon als hij dingen zegt, want hij is net als wij. Maar dat is niet zo. Ik ben undercover. Ik ben een stiekem not woker. Maar ze denken van wel. Dus eigenlijk ontloop ik ze best wel goed. Maar de samenleving is niet te woke. Tot de volgende keer. Doei. Oké, dankjewel. Ik was woke. Breng pesten terug.